breekt van de mensen af. Dat de mensen vrij zou zijn. En dan de derde wat hij zegt tegen hen. Dat wat de verdrukten vrij te laten. Mensen die je onderdrukken, die moet je vrij laten gaan. En kijk wat de Heer zegt ook. Elke juk moet je breken. Alles wat u zet om de mensen een hindernis voor de mensen te zijn. Breek dat af. En kijk wat hij zegt hier. En dan komt hij heel praktisch en hij zegt iets wat de kerk bezig moet zijn. Voor de hongerigen, u wat? Uw brood breekt. Uw naast, uw buren hebben honger. En u hebt te veel. Wat doet u? Gaat u zelf aan uzelf voeden? Dat u wordt zo groot en groot en groot en groot, net zoals mij? Gaat u dat doen? Groot en groot en groot te worden? Wat zegt de Bijbel? De Bijbel zegt, neem een stukje van je brood naar je buurvrouw, je buurman. Deelt uw eten met hen. Met de hongerige mensen op straat. Je ziet iemand op straat. Ik herinner nog, een tijd geleden heb ik een man ontmoet ging naar de Belmen in Amsterdam. Ging naar de parkeerplaats. En ik was net aan het punt om te betalen voor mijn auto. En de man zegt, ik heb honger, kunt u mij helpen? En hij zegt, ik wil geld. En ik zeg, nee, ik geef je geen geld. En ik zie dat het een beetje junkie-achtige. Zo, ik ging met hem naar de winkel. En wat heeft die man gedaan? En ik moest gewoon grenzen stellen, maar ik heb dat niet gedaan. De man heeft het duurste eten besteld. De duurste eten. Ik heb dat lesje geleerd. En ik zeg even de volgende keer, dat ik zeg, ik besteed 10 euro's en u of 12 euro's. Niet meer. Man heeft het duurste eten besteld. Wat kan ik doen? Ik kan niks aan doen. Omdat ik heb hem gebracht daar toch? En ik heb hem geen grenzen gesteld. Ik heb hem niet duidelijk met hem afgesproken hoeveel kan ik besteden aan hem. En ik heb mijn lesje geleerd. Maar wat de Bijbel zegt? Voor de hongerigen, uw brood wat? Breekt. Dat zegt God tegen het volk. Nummer 6. Arme zwervelingen. Dit heb ik moeite mee. Arme zwervelingen in uw huis brengt. U ziet een zwerver op straat. Wat zegt de Bijbel tegen de Israëlieten? Je moet de zwerver in uw huis brengen. Dat is moeilijk. Heel lastig. Ik herinner nog, een tijd geleden werd ik gebeld door iemand dat ik moet iemand ophalen. En de jongen komt uit Nigeria. En ik moest hem ophalen. Wat is gebeurd? Ik ben overal gegaan om mensen te vragen om deze jongen op te nemen in hun huis. En niemand zegt ja. En dan was na 10 uur 's avonds en de jongen was met mij. Wat moet ik doen? Zeg ik, jongen, ik bid voor je, blijf op straat en mogen de Heer je helpen. Dit is de eerste keer was ik geconfronteerd met iets. En weet je wat ik moest doen? Ik moet mijn vrouw even vertellen, alsjeblieft, ik ga deze jongen in de huis laten komen. Ik ken hem niet, ik weet niet wie hij is, maar hij zegt dat hij een christen is. Oké, en ik heb de man is bij mij 3 maanden lang gebleven. Maar ik zeg één ding, één afspraak. Als ik uit huis ga, jij gaat ook uit huis. Ik heb 2 lammetjes, 2 kleine meisjes. Wanneer ik wegga, jij gaat ook weg. En we hebben de jongens 3 maanden gebleven, we zijn goede vrienden geworden. Wat bedoel ik? Dit is lastig. Als je mensen op straat ontmoet, zegt de Bijbel, je moet de zwervelingen brengen naar je huis. Dat is niet makkelijk. Maar toch heeft God gezegd tegen de Israëlieten om dat wel te doen. Kijk hier, als gij een naakte ziet, dat gij hem wat? U gaat naar uw kas, u brengt iemand die geen kleden heeft op straat en u kiest uit uw mooie rok. Kies je uit en je geeft het aan hem. Zijn we bereid om dat te doen? Dat zegt de Heer tegen de Israëlieten. Nou, en dan, u niet onttrekt aan uw eigen vlees en bloed. Ze moet ook opkomen voor de mensen om hun heen. En dat is wat God zegt tegen de Israëlieten. Dat ze ook opkomen voor de mensen. Oké, de remedy tegen formalisme en deze zelfzucht is dat de gemeenteleden uitgang gaan geven aan zielen winnen. Zo, wat is de bedoeling van de Heer? Stap uit je huis en dan zielen winnen doen. Ze moeten actief betrokken raken in persoonlijke evangelisatie met een warme hart, vol zorg voor de medemens in alle lagen van de bevolking.
Niet alleen om te zorgen, maar ook om te delen in de kostbare, eeuwige rijkdom. Zo, we hebben een taak om mensen te helpen. Het ware vasten is niet slechts een uiterlijke vormendienst. We komen naar de kerk, we zetten mooie kleden aan, we aanbidden God en dan gaan we weer naar huis. En dan komen we de zaterdag weer. Is dat wat het inhoudt? Nee. De ware vasten is niet slechts een uiterlijke vormendienst. De schrift beschrijft het vasten dat God verkiest als de boeien der goddeloosheid los te maken. De banden van de juk ontbinden. De verdrukten vrij te laten. En dan wat nog? En elke juk te verbreken. En wanneer gij de hongeren... Kijk wat God zegt hier tegen de Israëlieten. Kijk, hij zegt hier... Wanneer gij de hongerigen schenkt... wat gij zelf begeert... en de verdrukten verzadigt. Met andere woorden, God zegt... Doe wat van de mensen om je heen. Steek je handen in je zak... en help mensen om je heen. Hier zijn precies de geest en het karakter van Christus naar voren gebracht. Zijn hele leven was een opofferen van zichzelf voor de redding van de wereld. En dat zegt de wens naar eeuwen, bladzijde 175. Het is zijn vooropgezette plan dat het medische zendingwerk het weg zal voorbereiden om de reddende waarheid voor deze tijd te verkondigen, van de 3 engelenboodschap te presenteren. Als dit doel wordt bereikt, zal deze boodschap niet verhinderd, weggedrukt of gehinderd worden. Zo, wat worden we aangeraden om de medische zendingswerk te doen? Wat bedoelen we met dat? De medische zendingswerk. We hebben een taak om mensen te leren. Net zoals wat zuster Violinda heeft net gedaan. Ze hebben ons verteld over depressie. Hoe wij kunnen omgaan met onze gezondheid. En dat zijn de boodschappen wat wij moeten delen met anderen. We hebben een taak. En de taak is om de boodschap, de evangelieboodschap, de medische zendingswerk. Doe de medische zendingswerk. Op die manier zult u toegang krijgen tot het hart van de mens. En wat bedoelen we met dat? Stel voor dat iemand heeft kanker. En u begeleidt de persoon met voeding. En alles. En de kanker hebben ze overwonnen. Zij is helemaal genezen. Wat zal de persoon bereid zijn te doen? De persoon zal ook bereid zijn ook om Gods wegen te volgen als dat gebeurt. De weg voorbereiden, zo. Doe de medische zendingswerk. Op die manier zult u toegang krijgen tot het hart van de mens. De weg voorbereiden tot de meeste verkondiging van de waarheid. Als wij beter naar Jesaja 58 kijken, dan wordt duidelijk dat dit hoofdstuk een immense gezag weergeeft voor de medische zendingswerk. In dit hoofdstuk vinden wij een speciale boodschap van urgentie ten behoefte van het geestelijke welzijn van Gods volk. En bevat praktische instructies voor de persoonlijke evangelisatie om de noden van de wereld te verlichten. Is onze taak om de mensen te helpen om ons heen. Het hele 58e hoofdstuk van Jesaja moet worden gezien als de boodschap van deze tijd. In deze context is de medische zendingswerk van goddelijke oorsprong. Gecombineerd met de evangelie is het werk van persoonlijke dienstverlening, waardoor het mogelijk is om te volkomen dienstwerk te verrichten voor het herstel en het volmaken van de mens. Elk onderdeel volkomen in staat in de noden van de mensen te voorzien. En het is Gods uitgekozen methode, dat is de medische zendingswerk, de gemeenteleden om persoonlijke dienst te doen in de omgeving van hun huis en ook in de omgeving van de gemeente. Een dienstwerk van vriendelijkheid en sympathie, van begrip en ook van liefde. Een basis voor alle fasen van evangelisatie-inspanning. Het is de rechterarm van de evangelie, de medische zendingswerk. Als wij mensen leren om ook gezonde levensstijl te hebben, dan is dat de rechterarm van de evangelie. Als u ziek bent, u kan God ook niet goed dienen.
Maar als u leert om goed te eten. En je hoeft niet zoveel te eten. Ze hebben ook een onderzoek gedaan een tijd geleden. Ze gaven mensen flink te eten, hoeveel eten ze willen. En ze gaven een andere groep een klein beetje eten. En daarna hebben ze een test gedaan op al die twee groepen mensen. Wie was gezonder? De mensen met een klein beetje eten. Wij denken altijd, we moeten veel eten. Dat hoeft helemaal niet. Ik ben ook begonnen met intermittent fasting. Hele dag door tot en met in de middag met alleen maar water. En later in de middag een kleine maaltijd eten. En dan ga ik door tot de volgende dag. Ik doe hetzelfde en hetzelfde. En ook wat? Ik ben aan het afvallen. Mijn buik is te groot. Moet afvallen. Zo wat ik bedoel? Maar dit is mijn wens voor mijzelf. Waarom? Omdat dit vet hier, dit veroorzaakt problemen met mijn andere organen in mijn lichaam. Zo, wat ben ik doen? Ik heb gekozen om af te vallen. En minder te eten. Zoals ik eet, en eet ik weinig in plaats van veel. Zo, God verlangt ernaar dat zijn volk het medische zendingswerk samenbindt met het werk van de boodschap van de derde engel. Een manier om voorrang te geven aan de boodschap van redding en het werk vooruit te helpen. Zoals wij de gezondheidswetten gaan leren aan de mensen en de mensen helpen om ziekte te overkomen, dan zullen ze openstaan voor wat? Voor Gods woord. En dat is wat is ons aangeraden. Oké, de laatste vierde punt. Wat zal er mee met de gemeente gebeuren? Wat zal gebeuren met de gemeente? Als wij dat gaan toepassen. Nummer 1. Wat zal er met de gemeente gebeuren als de gemeente werkelijk begint Gods plan uit te voeren? Wat zal gebeuren? Tweede, de volgende versen geven persoonlijke oordeel weer wanneer de gemeente gaat zorgen voor anderen en met anderen delen. Zo, we moeten ook voor anderen zorgen en ook wat? En wat moeten we doen ook? Delen ook. Ja? Zorgen en ook delen. Dat is de bedoeling van de kerk. En dan, Josaja zegt, als dat gebeurt, kijk wat Josaja zegt. Dan zal uw wond wat? Zich spoedig sluiten. Als u Gods werk doet op zijn manier. En dan kijk wat hij zegt in vers 9. Als gij dan roept, zal ik wat? Zal de Heer wat? Antwoorden. Zo de Heer gaat ons antwoorden. Kijk, vers 11. De Heer zal u wat? Voortdurend leiden als u zijn weg wil doen in uw leven. Nou, laten we kijken naar een citaat. Van het boek Testimony, bladzijde 56. Het plezier van goed doen aan anderen zal wat? Zal een goed gevoel geven als een stroom die door de zenuwbanen heen leidt. Het zal de bloedcirculatie en de geestelijke en fysieke gezondheid wat? Bevorderen. Ja? En dan kijk wat de volgende citaat. Ja? Goede daden bewerkt een dubbel zegen. Als u goede daden doet, wat bewerkt dat? Een dubbel zegen. En zeker voor de gever en zeker voor de ontvanger van de vriendelijkheid. Te weten goed te doen is een van wat? De beste medicijn voor een zieke lichaam en een zieke geest. Wanneer de geest opgeruimd en blij is, doordat men weet zijn plicht gedaan te hebben in het goed doen en de blijdschap aan anderen gebracht te hebben, geeft dit een wat? Voldoening. En zal deze blijdschap en verheffende invloed een nieuwe leven aan het hele wezen brengt. Met andere woorden, als wij goede dingen gaan doen, wat gaat gebeuren? Dan doen wij, is dat een zegen voor ons allen. Oké, laten we kijken. Allen die hun lichaam en geest, kijk hier, en geest wijden in Gods dienst, zullen voortdurend nieuwe fysieke, mentale en geestelijke krachten ontvangen. De onuitputtelijke voorraad van de hemel staan hen ter beschikking.
Christus geeft hen de adem van zijn eigen geest. Het leven van zijn eigen leven. De Heilige Geest zet al zijn krachten in om aan het hart en verstand te werken. Zo wat moeten we doen? Is goed doen. De werk van de Heer doen. En als wij dat doen, dan wat zal gebeuren? En dan Heer, wat zal de invloed van de gemeente op de wereld zijn? Wat voor invloed zal dat zijn? Laten we kijken. Wat zal het effect zijn van de invloed van de gemeente op de wereld wanneer Gods plan wordt uitgevoerd? Laten we dat even vertonen. Wat zal gebeuren? Merk op dat de waarheid en prominent op de voorgrond komt wanneer het wordt gedeeld. En kijk wat Jesaja zegt. Jesaja 58 en vers 8. Dan zal uw licht doorbreken als de dageraad. En uw herstel snel intreden. Uw gerechtigheid zal voor u uitgaan. En de heerlijkheid van de Heere zal u wat achterhoedig zijn. Zo met andere woorden, als wij doen de werk van de Heere, worden we daardoor gezegend. Kijk vers 10 van Jesaja 58. Als u uw hart opent voor de hongerigen en de verdrukte ziel verzaden, dan zal uw licht in de duisternis opgaan en uw donkerheid als de middag zijn. Andere woorden, God zegt, als u doet wat van u verwacht wordt, dan wordt u daardoor gezegend. En kijk, wij komen tot het slot. Welke lessen kunnen wij halen uit Jesaja, de afsluitende versen van Jesaja? Dit is een favoriete stuk, vers 13 en 14. Heel vaak wordt dit geciteerd in plaats van de hele hoofdstuk wordt geciteerd. Kijken we naar kijk, dit is een bekende vers 11. En de Heere zal u voortdurend wat? Leiden. Hij zal uw ziel in dorre streken verzadigen. En uw beenderen kracht geven. U zult zijn als een bevloeide tuin, als een wat? Even kijken, ik had het verkeerd. Oh. Steven? Vers 11. Steven, laat me even doen. Even vers 11 moet ik gaan. Dan doet hij het niet. Teruggaan naar vers 11. Andere kant op. Ja, oké. Dan, wat zegt de Heere hier? En de Heere zal u voortdurend leiden. Hij zal uw ziel in dorre streken verzadigen. En uw beenderen kracht geven. U zult wat? Als een bevloeide tuin en als een waterbron waarvan de water nooit ontbreekt. Zo God zegt dat je zal, en net zoals een bevloeide tuin. En je weet wat een bevloeide tuin is? Dat je zal gewoon gezegend blijven. Je leven zal gewoon gezegend blijven. En kijk hier vers 12. En wie uit, even kijken, even druk op dat ding. En daar zegt hij, en wie, wat? En wie uit u voorkomen, zullen wat? En verwoeste plaatsen van weleer herbouwen. De fundamenten van de generatie op generatie verwoest. Zult u herstellen. En u zult genoemd worden, hij die de briezen dik maakt. Hij die de paden herstelt. Opdat wat? Men er weer kan wonen. Zo, wij worden gewoon gezien als wat? De herstellen van wat? Die mensen die de briezen dik maken en die de paden herstelt. Ja, de oude paden. Wat wij hebben, mensen hebben genegeerd voor jaren. Wij zullen ook daar zijn. Kijk, vers 13. Dit is ook een favoriete afsluitende verse. Dit wordt geciteerd uit Jesaja 58. En die andere deel van de hoofdstuk, men citeert dat niet. En kijk hier, kijk wat vers 13 zegt.
heel favoriete tekst. Indien u voeten van de Sabbat terughoudt. Ermee ophouden om op mijn heilige dag te doen wat u zelf wil. Indien u de Sabbat een verlusting noemt. Opdat de Heere geheiligd wordt. Die geëerd moet worden. Indien u die eer door niet uw eigen wegen te volgen. Niet uw eigen wens zoekt of daarover een woord spreekt. En kijk vers 14. Ook de bekende tekst ook hier. Dan zult u vreugde scheppen in de Heere. En ik zal u doen rijden op de hoogte van de aarde. En ik zal u wat voeden met de erfelijke bezit van uw vader Jacob. Want wie heeft gesproken? Want de mond van de Heere heeft gesproken. De Heere zegt, ik ga het u zegenen. Laten we afsluiten met de woorden. Even. Zevende dag Sabbat is een herdenkingsmonument aan de schepping. Zoals u de Sabbat viert, bent u bezig om wat? Een herdenking aan de schepping. God roept ons iedere week bij elkaar te komen om de Sabbat te herdenken. De tweede is dat het is een teken tussen God en zijn volk. Zoals de Sabbat viert, wat is dat? Adam en Eva waren de eerste, twee mensen die de Sabbat vierden in het verleden. Ja? En het is een teken tussen God en zijn volk. Die andere dingen, wat merken we? Het is een teken van heiliging. Ja? Het is een teken van heiliging. Zoals je de Sabbat viert, is dat een teken van wat? Heiliging. Dat de Heere heeft ons geheiligd. Dat zegt Ezekiel. Ja? Dat de Heere, als u de Sabbat viert, dat geeft u aan dat de Heere heeft u geheiligd. De vierde punt is dat door de Sabbat wordt Gods volk apart gezet van alle andere volken. Zoals we de Sabbat vieren, dan worden we apart gezet. En, vijfde punt, zoals hij hebben zij één gemeenschappelijke doel. We hebben één gemeenschappelijke doel. En wat willen wij doen? Is werken voor de Heer, de werk van de Heer doen. 6. Ze zijn zo begaan met het noden van mensen, dat hun hele leven gewijd is aan het dienen van God en de mensheid. Ja? We moeten zo begaan zijn met de noden van de mens. Ja? Dat je wil voorzien in de noden van de mens. En de zevende punt. Hun beroep, hun werk, hun positie die ze innemen, hun handel, wat ze ook is, komt op de tweede plaats na de grote doel van het zoeken en wat? En redden van de verlorenen. Zo wat is onze taak? Is om de verlorene mensen te zoeken. En dan kijk, dit is wel bijzonder. De opleiding is slechts een middel om meer doelgericht en efficiënt te dienen in de zaak van God. Zoals je een opleiding doet, je doet het om wat efficiënter te zijn voor Gods werk. Zo, ware Sabbatheiliging. Ware Sabbatheiliging is niet alleen het ophouden van en nastreven van de belangen van je zaak of het ophouden van een lichamelijke arbeid op elke zevende dag van de week. Het houdt meer in. Het heeft te maken met meer dingen. En niet alleen maar dat. Ja? Ware Sabbatheiliging staat gelijk aan het hebben van een christelijke karakter. En wat is de christelijke karakter? En dat komt, dat komt elke dag van de week tot wat? Uiting in gedachten, in woorden en daden. En zo moet Gods volk zijn. Niet alleen maar bidden. Werken. Amen. Doe iets voor de mensen om je heen. Doe iets om mensen te helpen. Doe iets om mensen te voeden. Werk voor de Heer. Met andere woorden, de ware Sabbat rust komt tot uiting in karakter. Ja? Dit hoofdstuk over de medische zendingswerk belicht de leegheid van de vrome dienst in het geloof en de Sabbatheiliging. De geestelijke leegheid die resultaat is van een leven dat volledig in beslag genomen wordt door streven naar zelfverdediging, zelfbevrediging. Met het gevolg dat de vitale contact met de levende God ontbreekt. Als u zo gefixeerd bent op uzelf, bezig bent alleen om uzelf te dienen,
om over jezelf, alles draait om u en niet om God, dan dat is niet Gods plan voor ons. En dit is volgens Jesaja zonde. Zelfvernietigende zonde. De vraag is dus simpel. Waar staat de belijdende zevende dag Adventisten in de licht van Jesaja 58? Die de ware toestand van Gods volk zeer scherp in vizier brengt. En formalistische, sabbatheiligende christen die zichzelf dient op een manier die uiteindelijk tot vernietiging zal leiden. Of een christen die één is met God, verzekerd met zijn zegen en dient met een betekenisvolle doel. En dat is wat de Heer wil, dat wij een betekenisvolle doel hebben. En daarom, je ziet hier, ware sabbatheiliging staat voor wat? Zorgen. Wij moeten zorgen voor anderen. Ware sabbatheiliging staat voor delen met. Wij moeten delen met anderen. Delen wat we hebben. Wat de Heer heeft ons gezegend, wij willen ook delen. En dan kijk hier. Op hen die de Sabbat van de Heer in ere houden, ligt wat? De verantwoordelijkheid om het werk van barmhartigheid en weldadigheid te doen. De medische zendingswerk moet wat? Verenigd worden met Gods boodschap en moet verzekerd worden met Gods zegen. En dat is wat wij worden opgedragen om te doen. Wat de volgende vraag is, wat is de medische zendingswerk? Medische zendingswerk is het evangelie van genezing, van zegen en van versterking. En dit is wat Jesaja presenteert. Jesaja zegt, dit is wat wij moeten doen. Jesaja, de profeet, zegt namens God. En dit is wat Jesaja 58 ons presenteert. Maar vaak wordt dit hoofdstuk verkeerd begrepen. Het concept dat het Sabbatvieren alleen ons de recht geeft om herstellen van de briezen te zijn, herbouwen van de straten om in te wandelen, genoemd te worden, wordt geniet wanneer we Jesaja onderzoekt. In het bijzonder onderzoekt, wanneer we dat uitgebreide advies over Jesaja bestudeert. En dan, wij kunnen wat? Alleen echte herstellers van de briezen en herbouwers van de straten zijn, als wij wat? De hele onderwijs van dit schriftgedeelte toepassen. Ja? En volgt in de voetsporen van wie? Van Christus. De ware medische zendeling. Ja? En de mensheid in hun nood en dienst bewijzen die de hele mens omgaat. Om te hervormen, genezen en wat? En herstellen. Wat moeten we doen om de mensen te helpen? Om wat? Om de mensen te wat? Hervormen. En daarom zeg ik moet leren. Ik heb de gezondheidsboodschap zo lang genegeerd. En ik moet leren om wat? Te hervormen. En wat? En help mijzelf om wat? Te genezen. Omdat als ik bepaalde keuze maak, bepaalde voedingssoorten eten, dan wat? En dan wat? En dan, ik moet ook genezing krijgen en ook hersteld worden. En dat is wat Jesaja probeert ons te vertellen. Ik eindig met deze woorden. Wat bijzonder is, als ik dat onderzoek heb gedaan, ik heb gemerkt dat Jezus neemt Jesaja 58 en hij stopt het in Matthäus hoofdstuk 25. Laten we kijken, laten we de reis maken. Wanneer de Zoon des Mensen, Matthäus 25, 31, wanneer de Zoon des Mensen komen zal in zijn heerlijkheid en de heilige engelen met hem, zal hij wat zitten op de troon van zijn heerlijkheid. En kijk vers 32. En voor hem zullen al de volken bijeengebracht worden. En hij zal wat? Ze van elkaar scheiden, zoals de herder de schapen van de bokken scheidt. En kijk wat de Bijbel zegt verder. Vers 33. En hij zal de schapen aan de rechterhand zetten, maar de bokken aan zijn linkerhand. En kijk wat hij zou zeggen. Dan zal de koning zeggen tegen hen die aan de rechterhand zijn. Komt gezegend van mijn vader. Beërft het koninkrijk dat voor u bestemd is. Van de grondlegging van de wereld. En kijk wat hij zegt verder. Want ik had wat?
Is dat niet hetzelfde wat Josaja zegt? Geef de mensen voeding die honger hebben. Want ik had honger en u hebt mij wat te eten gegeven. Ik had dorst en u hebt mij wat te drinken gegeven. Ik was een vreemdeling, en dat is hetzelfde wat Josaja zegt. Vreemde mensen moet je wat naar je huis brengen. Als ik was een vreemdeling en u hebt mij gastvrij onthaald. En dan, wat zegt de Bijbel, wat zegt hier Jezus? Dan zullen de rechtvaardigen antwoorden. Heren, wanneer hebben wij u hongeren gezien en eten gegeven? En dorstig en drinken gegeven? Wanneer hebben wij u als een vreemdeling gezien en gastvrij omhaald? En naakt en hebben u bekleed? En kijk wat Jezus zegt. Wanneer hebben wij u ziek gezien of in de gevangenis en zijn bij u gekomen? En kijk wat de koning zal zeggen. Vers 14. En de koning zal hun antwoorden. Voorwaardig, zegt u. Voor zover u dit voor wat? Een van deze geringste van de broeders, geringste broeders van mij gedaan hebt. Heb je het voor wat? Voor mij gedaan. Zoals u mensen die honger lijdt, als u eten geven, mensen die dorstig zijn, als u drinken geven. Doet hij het voor wie? Voor God, voor Jezus. Vandaag wil ik mijn leven opnieuw aan de Heer geven om te sluiten. En ik zeg, Heer, help mij om onzelfzuchtig te zijn. Help mij om in te zetten voor uw koninkrijk. Mensen te helpen om mij heen. Is dat wat u zegt ook? Dit is wat ik zeg tegen de Heer. En ik zeg, Heer, ik wil mijn leven aan u wijden en ik wil dienstbaar zijn. Is dat wat u zegt? En ik wil dat u opstaan. Als een gebaar aan God dat u wil je leven aan hem wijden. U wil inzetten voor zijn werk, voor zijn koninkrijk. Zullen we eens in stilte bidden? En dat ik vraag u om persoonlijk te bidden. Bid niet voor je oma of opa op dit moment. Bid voor uzelf. En vraag de Heer opnieuw in uw leven te komen. Vraag de Heer om u te helpen, mij te helpen. Om toegewijd aan hem te zijn, om dienstbaar te zijn voor mensen om ons heen. Zullen we persoonlijk bidden? Onze Vader in de hemel, we geven onszelf volledig over aan u. We geven ons ziel, lichaam en geest over aan u, Vader. Omdat als wij de ziel en de geest en het lichaam bij elkaar optelt, dan komen we op het ziel uit. Zo we willen alles aan u geven vandaag, Vader. We geven ons hart aan u. We vragen u, o Vader, om opnieuw in ons leven te komen. Help ons ook om niet te leven voor onszelf. Dat al onze energie, alles wat wij doen, is gericht op ons. Help ons, o Vader, om onzelfzuchtig te zijn. Help ons ook om anderen te helpen om ons heen. Maar in de eerste plaats, help ons, o Vader, om toegewijd aan u te zijn. Dat wij ook u op de eerste plaats gaan stellen. Dat wij u, o Vader, volledig de leiding overgeeft aan ons leven. Kom opnieuw, o Hemelse Vader, in ons harten. Raak ons aan van ons hoofd tot ons tenen. Geef ons een nieuwe leven van boven. Help ons, o Vader, om u te leren kennen. Help ons ook u in de eerste plaats te stellen. En help ons ook om een machtige instrument in uw handen te zijn, Vader. Dat als wij toegewijd zijn aan u, dat wij bewogen worden door de Heilige Geest, dan zullen wij in staat zijn, Vader, om anderen om ons heen te helpen. En als wij mensen helpen, dan wordt het een zeker voor hun en ook voor ons ook. Help ons, o Vader, om onzelfzuchtig te zijn. Help ons om uw werk te doen, om de evangelie te delen, om de medische zendingsboodschap te delen. Ook eerst
te passen in ons eigen leven. En dan ook te delen met anderen. Om ook getuigenis aan anderen te geven dat ik was ziek geweest. Maar ik heb dit en dat toegepast. En nu ben ik beter geworden. En o Vader, help ons ook om al die prachtige gezondheidsgetuigenissen te delen met anderen. O Vader, help ons ook om de leer van de gezondheidsboodschap ook te delen met anderen. En Vader, wij vragen u om ons te helpen om toegewijd te zijn in uw huis. Legt uw handen op ons, vernieuwt ons, verandert ons. Geef ons een nieuw leven van boven. Dit is ons gebed en ons wens. En we bidden de Vader nogmaals voor de uitstorting van de Geest over ons. In Jezus Christus' naam. Amen. Avetare nos quero agradecer nos bom Deus para o mensagem que ela dá a nós. Vamos uma estação para despertamento que ela papia conosco ave. E nós estamos agradecidos conosco por receber a palavra que ave. Of nome, irmã. Amém? Ami seguro, para somos assim, que Deus papia diretamente comigo. Mas ave nós não temos o acre para escolha de nenhum ende, mas nós temos o acre nós mesmos para sombra. A palavra não está dirigida para nós mesmos personalmente. Amém? Bueno, nos queremos chamar o diácono andilante para nós passar para a parte de ofrenda. Assim que nós por vai recoger ofrenda. E, entretanto, que nós prestimos a cantar cantica também, PC. Sim? Mas vai cantar a cantica tá mais bendição na paduna curisibi. Más bendición na paduna curisibi. Tres ofrenda de amor, para sobra gran fieldad, habita guardo demostrar, dordivo diezmo, ofrenda, tu naturco amor, na vos Señor. Más bendición na paduna curisibi. Recebo ofrenda de amor, para sobra gran fieldad, habita guardo demostrar, dordivo diezmo, ofrenda, do naturco amor, na vos Señor. Zullen we eerbiedig zijn? Onze Vader in de hemel, wij zeggen u dank voor de tijd wat we hebben met elkaar doorgebracht. We hebben stilgestaan bij Jesaja 58, Vader. Wat een boodschap voor ons in dat hoofdstuk. Helpt ons ook vaak om dit hoofdstuk door te nemen en toe te passen. Zodat wij ook een zeker kunnen zijn voor mensen om ons heen. Helpt ons zo, Vader, om u werkelijk te leren kennen. Niet alleen maar te bidden, maar de boodschap toe te passen altijd. Om de boodschap in de praktijk te brengen. Helpt ons ook niet alleen maar formaliteit te hebben, maar helpt ons om toegewijde leven te hebben. Dat wij u in de eerste plaats kunnen stellen in alles wat wij doen. Vader, zeker de collecte wat wij hebben opgehaald. Zeker ook het eten en drinken wat wij straks gaan benuttigen. Legt uw handen op ons allen, Vader. Laat de Geest ons blijven vernieuwen en veranderen.
Zodat wij de hoogte en de diepte van uw liefde mogen begrijpen. En u mogen leren kennen. Legt uw handen op ons allen en wij vragen u om ons aan te raken en te zegenen. U hebt ons beloofd, Vader, in uw woord. Dat als wij deze woorden gaan uiten, dat u uw volk zal zegenen. De Heere zegene u en behoede u. De Heere doet zijn aangezicht over u lichten en zijt uw genade. De Heere verheffen zijn aangezicht over u en geven u zijn eeuwige shalom, zijn eeuwige vrede. In de naam van Jezus Christus, onze Heer. Amen en amen. Ik wens jullie allemaal een heel gezegende Sabbat. Straks wordt u bediend. We hebben ook wat eten en drinken. Ja, God zegen toegewenst en een heel gezegende Sabbat. Terminando o serviço, nós também canta cantica 337. 337. We gaan zingen om te beëindigen. E nós que pedir todos os membros na de Church Plant Refugio, para que para trás, mesora, assim que nós providem a huishoudelijke vergadering. Salva e com me tá gozando. Salva y con... Laga nos lanta para, Romana. Salva y comita gozando, salva pa el sangre Jesús, salva pa amor infinito, salva pa su muerto en la cruz, salva, salva, salva pa el sangre Jesús, salva. Salva, amor mita de Dios, salva y feliz de mi Cristo, palabra no por explicar, el gozo que está sintiendo y siempre su luz humita, salva. Salva, salva, amor mita de Dios, salva y misa con corona, mi tindengue celestial, na onda cultura salva, lo goza e vida eterna. Salva, salva, salva pa el sangre Jesús, salva, salva, amor mita de Dios. Amen.